De echte oranje fans binnen er al betierd bij en wacht je op koning Willem-Alexander bij de Grutte Kerk in Ljouwert. Voor het eerst een koning zien, dat is toch wel bijzonder. Wat vind je van de koning? Hij doet het goed. Ja, hij blijft eenvoudig nog. Ja, het is voor het eerst dat we nog een koning hebben nog. In jaren geen koning had. De door aan de achterkant van de kerk is koninklijk en wie al in de tiert van de stadhouders speciaal. Dit poortje was echt bedoeld voor de stadhouderlijke familie. En nou ja, dat gebruiken we natuurlijk ook als er een lid van het Huis van Oranje komt als nazaat ervan. Dan komen ze hier naar binnen en ergens anders. Met 10 minuten vertraging werd Willem-Alexander ontvangen door de commissaris van de koning Jorritsma en burgemeester Kronen van Ljouwert. In de kerk maakt de koning een kunstwerk aan, maakt het toch Bart Kok uit Lochem. Heeft u wel eens gesproken? Een koning komt terug de oranje poorten binnen en gaat terug de haatingang voort. Uitzwaait terug Pommeranten en het gewone volk. Dat wies is met een paar minuten koninklijk bloed. Ik vond het mooi te werk even. Oranje fan? Ja, kan je wel zeggen. Ja, ik vind het altijd wel leuk. En vooral als ze hier in het kerk komen met de grafkelder van de stadhouders. Dat is een uniek moment.